Gelukkig is het klein verdriet. Het had ook groot kunnen zijn, omvangrijk. Het had een leemte kunnen laten waarin ik zelf met moeite pas. Maar dat deed het niet. Klein bed, kleine schoenen, kleine handen, haast, verwaarloosbaar, klaar om te imploderen tot een zuchtje niets, tot we enkel weten wat en waar en hoe en wanneer, maar ook niet meer dan dat. Gelukkig is het kort verdriet. Compacte jaren makkelijk op te bergen in een veelvoud dat een leven hoort te zijn. Het had lang gekunnen. Het hadden verhalen kunnen zijn die ons tot diep in de nacht zouden dwingen. Of die op een avond niet verteld raakten. Maar dat zou ons elektriciteit kosten en slaap. Kort is beter, kostenefficiënt. Gelukkig waren het snelle tranen in een oogwenk. Gewerkt moest er worden vooruit. Ons hoor je niet klagen, want zo zijn wij niet. Vuisten in de broekzak, tanden op elkaar en blik op morgenochtend. Gelukkig is het enkel herinneren. Verwijzen, mijmeren, refereren. Vergelijken met haast identieke kopijen die wel besloten hadden om te blijven. Evengoed was het leven met, samen door, schouders bijeen en gaan. Evengoed is het oké zo, want zeggen dat het beter kan, is koffie te kijken. Gelukkig zijn het oude foto's. Analoog. Zilver op glad papier, gefixeerd in natriumthiosulfaat. Ze zijn minder scherp, maar ze verkleuren. Geen enkele dag stellen ze voor wat ze gisteren deden. Evengoed waren ze digitaal en die passen niet in het boek dat op drie hoog wacht op vergeten.
die duiken onverhoeds op bij een onverwachte klik in een verkeerde mop. Evengoed waren we nu bang voor klikken. Het zijn VHS-cassettes, lage bitrate audio, zwarte plastieke omhulsels met vergeelde etiketten die zelf niet goed weten waarin ze nu eigenlijk passen. Evengoed waren ze nog te bekijken. Gelukkig is het traag verdriet. Gehinderd bij het stappen door een kleine schoen van gips. Of door de ballast van onbesmet graag zien. Want het is ook onbezoedeld verdriet. Daar heeft snelheid voor gezorgd. Het is verdriet in contradicties. Snel in haar komen en traag in haar gaan. Evengoed was het jouw verdriet, maar ik klamp mij eraan vast. Ik ben een mens, dus iets delen dat ik als het mijne beschouw, dat doe ik niet. Het is een verworven recht, toegeëigend uit gewoonte. Gelukkig is het mijn verdriet. Gelukkig is het weggewassen. Achtergebleven in het badwater. Je nestelde je in onze haren vol shampoo voor de duik. En eenmaal boven de spiegel waren we brandschoon. Nu enkel laten weglopen en een rest een lege kuip. Met twee kunnen we er niet meer in. Maar dat hoeft ook niet. Evengoed was ik er alleen. En wat valt er dan te delen? Gelukkig is het ontmanteld. Baksteen na baksteen na baksteen na baksteen na baksteen na baksteen neergehaald en heropgebouwd in heldere kleuren. Het is er minder duister nu. Er is glas, er zijn ramen, er is veel licht. Er is ruimte voor meer, ook al zijn we altijd met minder. Er zijn genoeg bedden om ze nooit allemaal te beslapen. Gelukkig is het klein verdriet. Het had even goed groot kunnen zijn.